Limburg is van oorsprong geen ideale plek voor mediterrane planten. Het opwarmende klimaat biedt deze soorten wel betere mogelijkheden om hier goed te gedijen. Goeiedag dames en heren en welkom bij een nieuwe aflevering van Kom in de Kas. Had het zomaar kunnen zijn, toch Chantal? Ja, bijna wel. Ja, we staan hier in de kas die nu als een schuilplaats dient voor planten die niet zo goed tegen de kou kunnen. Ja. Hier overwinteren wij onze kuipplanten. Dit is een hele bekende, de citrus. We zitten nu vol bloem en al wat vruchten. Die halen we in de winter naar binnen voor de vorstperiode. En na de vorstperiode mogen ze pas weer naar buiten. Dit is een oleander. De meesten kennen hem natuurlijk volop met bloemen. Deze zijn nog niet zo ver. Die hebben eerst wat meer zonlicht nodig. Ook deze mogen geen vorst hebben. Dus die halen we ook niks. Helemaal niks. Want je hoort wel eens vaker dat sommige planten die kunnen er toch... Er zijn mediterrane planten die kunnen wat hebben. En er zijn ook zelfs mediterrane planten die kunnen heel veel hebben. Ja. Maar deze is dus echt voor de vorst naar binnen en na de vorstperiode pas naar buiten. Dit doet wel erg zomers aan zo, hè? Met al die palmen. Ja. Ja, dit zijn phoenixpalmen. Dit zijn soorten die geen vorst kunnen hebben. Daarom staan deze soorten binnen. Maar er zijn ook palmensoorten die kunnen wel gewoon buiten blijven. Ja, deze palm had het wel koud. Heeft zich de das hem gedaan zelf, zeg maar. Hè? Ja. Dus, die beschermt zichzelf wel een beetje. Ja, die beschermt zichzelf wel een beetje. Dit is een Trachycarpus soort. Dat is eigenlijk een palm die ook hoog in de bergen kan groeien. Dus dat is een soort die er wel tegen bestand is. Die kan tot -18 hebben. Dus dat is best wel wat. Dat is al lang geleden dat we dat gehad hebben. Heel lang geleden. Ja. Eigenlijk over het algemeen is het gewoon een palm die zich in het Nederlandse klimaat prima thuis voelt. En wat geeft dan nu meer een zomers gevoel als een palm in je tuin? Een olijfboom kan heel veel vorst hebben. Maar een echte strenge winter wordt toch wat lastiger. Eigenlijk is het belangrijkste om bij deze soorten de wind weg te houden. Vaak is de koude wind de boosdoener. Dus inderdaad met wat afdekken kom je al een heel eind. En ondersteun je de plant net om die laatste paar graden vorst te overleven. Het is zo, Chantal, dat het wordt steeds warmer, hè? Klimaatverandering. We kunnen in feite steeds meer mediterraanse planten planten in de tuin. Hè? Ja, enerzijds ligt het echt aan de klimaatverandering. De winters zijn over het algemeen niet meer zo streng zoals ze jaren geleden waren. Maar er zit ook nog wat anders bij. Er zijn nog steeds mensen die hebben gewoon als beroep dat ze naar verre landen gaan om daar nieuwe plantensoorten te ontdekken. We hebben nog steeds heel veel kwekers en veredelaars die ook steeds op zoek zijn naar nieuwe planten en hoe ze iets verder door kunnen veredelen. Ja, die dus ook hier dan zouden kunnen gedijen. Ja. Hier op de achtergrond hebben we de Magnolia grandiflora staan. In tegenstelling tot de Magnolia zoals we het meeste zien, behoudt deze zijn blad. En je ziet het al, het blad heeft een mooie donkergroene kleur met een beetje een glans erop. Ja. En als we een mooie zomer hebben, dan komen er hele mooie grote witte volle bloemen aan die ook nog een beetje lekker ruiken. Ja. En die kan dan goed tegen de vorst? Deze kan heel goed tegen de vorst. En omdat hij zijn bladeren in de winter behoudt, is hij ook in de winter nog mooi.